hier kom je wel langs. Nou, dan ga ik ook maar. Het is een begaanbare weg, dit. Ja, dit is de begaanbare weg. Het is echt kurkdroog, hè? Het is kurkdroog. Echt kurkdroog. De grondwaterstanden zijn op dit moment op veel plaatsen laag tot zeer laag. En het is zeker niet de eerste keer dat Nederland zucht onder de extreme droogte. De landbouwgrond in Flevoland is op dit moment zo droog dat je er bijna niet doorheen komt. We moeten zuiniger zijn met het drinkwater. Volgens deskundigen zal het aantal bosbranden door droogte de komende jaren fors toenemen. De laatste jaren wordt de droogte erger. Dat gaat wel langzaam met stapjes. En soms, als het weer 10 jaar lang niet droog is, dan denk je van, doe me morgen wel die maatregelen. Maar dan komt die het 11e jaar weer. En het 12e jaar misschien weer. Er gaat infrastructuurschade komen. Wegen en bebouwing die zullen hier last van krijgen. De scheepvaart krijgt verder last. We krijgen gewoon een grootschalige economische schade, denk ik. Toch heeft dit niet geleid tot minder wateronttrekkingen. Integendeel. Ondanks alle waarschuwingen is er sprake van een stijgende trend. Zo blijkt uit cijfers in handen van één vandaag. Naarmate het veel warmer is, zoals in 2018, wordt er meer water gewonnen. Opgevraagd zijn de grote grondwateronttrekkingen waarvoor bij de provincie een vergunning nodig is. Zelfs in 2021, een jaar met een milde zomer, wordt er nog 24 miljard liter meer opgepompt dan in 2016. Die beek die is compleet droog gevallen. Ja, want hier hoort water te stromen. Hier hoort water te stromen. Het heeft grote gevolgen voor de natuur. We zijn op stap met Ruud Schaafsma van de stichting Renkums Beekdal op de Veluwe. Mag je er gewoon in? Ja, we kunnen erin. Ja, zeker. Doen? Ja. Oeh. Ja, stijl wandje. Ja, dus hier staat helemaal droog. Helemaal droog. En dat is over grote afstand. Hoe komt dat nou? Nou, dat komt door alle wateronttrekkers hier in de omgeving en door de toch extreem droge jaren van de afgelopen zomers. Grootste onttrekkers van het water in de regio zijn drinkwaterbedrijf Vitens en papier- en kartonfabriek Parenco. Voor het papier had je schoon water nodig, hè? En dat was natuurlijk heel goedkoop. Water, het is gewoon bronwater wat in de grond zit, dus dat onttrokken ze graag uit de ondergrond. Maar ja, in deze tijd kan dat eigenlijk niet meer. We moeten zo zuinig zijn met het water. Waar de drinkwaterbedrijven nog een leveringsplicht hebben en dus doen wat ze moeten doen, is het bij de industrie anders. Parenco is een van de industriële grootverbruikers van grondwater. In de meeste provincies hebben bedrijven vergunningen om zelf grondwater te mogen oppompen. In Noord-Brabant, Gelderland en Noord-Holland wordt het meeste grondwater gewonnen. Uit ons onderzoek blijkt Tata Steel in IJmuiden de grootste verbruiker, met gemiddeld ruim 12 miljard liter water de afgelopen 6 jaar. Chemiebedrijf DSM in Delft 8 miljard liter. En papierfabriek Parenco uit Renkum staat op de 3e plek met ruim 5 miljard liter. Ik vind het gewoon eigenlijk een achterlijke situatie. Terwijl de fabriek naast de rivier staat. Wat is er makkelijker? Waarom gebruiken ze dat water niet? Ja, precies. Nou ja, dan moeten ze dus even kort gezegd een klein schoonmaakfabriekje bouwen om het water geschikt te maken voor het proces als proceswater. En dat voor doen de fabriek. Ze niet. En dat kost geld en dat zeggen ze, dat hebben we niet. Maar eigenlijk is dat de reden waarom wij hier nu in een droge beek staan. Ja, zeker. Zeker. Hydroloog G. van de Eertweg waarschuwt al jaren voor de extreme wateronttrekking. Nu staat hier onder andere een fabriek in de buurt die ongelooflijk veel water onttrekt, terwijl ze naast de Rijn gestationeerd zijn. En dan denk ik, waarom gebruiken ze die Rijn niet gewoon? Ja, dat is een goeie. Die discussie is gaande, dat weet ik. En het is ook zo dat zij dus bezig zijn om nu te bekijken hoe zij hun watervoorziening moeten aanpassen op het Rijnwater. Dat anders is qua samenstelling, qua chemie zal ik maar zeggen, dan het grondwater. Of het dan zou kunnen. Of ze dan zouden kunnen omschakelen van grondwater als bron naar oppervlaktewater als bron. Het zou een slok of morrel zijn. Ja, dat zou zeker schelen. We hebben Parenco herhaaldelijk gevraagd om te reageren voor onze camera of schriftelijk. Maar het bedrijf gaf aan daartoe niet in staat te zijn. De provincie Gelderland laat in een reactie weten te bekijken of Parenco kan overschakelen naar water uit de Nederrijn.